De werkzaamheden onder de centrale as worden op het stuit verder uitgevoerd. Ze zijn druk dwaande om het probleem van de lekkende stielslakken op te lossen. Nadat ze fase 1 en 2 afronden hebben bij de Valom, maken ze dit weekend de dik aan de zuidkant van de Valom klaar. Zodat het verkeer veilig de wei ook in de komende weken. Nou, we zijn vandaag het systeem aan het inrichten. Het verkeer gaat 2-0 rijden, dus we brengen barrière aan. We brengen doorsteken aan, zodat we met werkverkeer, maar ook met het verkeer kunnen slingeren. En verschillende pechhavens. Nou, vandaag lopen er een man of 50 rond. En die zijn dus met van alles bezig, van grondwerk tot aan rijplaten, barrier. De eerste 8 weken binnen ze dwaande maar de ene kant van de dik en daarna nog 8 weken maar de oren. Het team verwacht het voor de bouw van klaar te wijzen bij de Valom. Ook bij de N361 bij Dokkum moet het probleem van de stielslakken aanpakt worden. Als zal deze put wat oors uitpakken. Hier dekken we het al met folie, dus we hebben een beschermlaag met folie. Bij Dokkum is de verwachting dat alle staalslakken verwijderd worden. Dus daar moeten we nog mee aan de gang met de oornemer en dat traject rent. We gaan natuurlijk te krijgen met een combinatie van oornemers. En het oorlog is dat rent op dit moment. Ook in de rest van het land binnen op verschillende plakken stielslakken broekt. Op het ene plak jouwt dat meer problemen als de oren. Het project dat nu speelt bij de centrale as is dan ook in Nederland de eerste die het via deze wijze doet. Een bijzonder project dus. Aan de ene kant kun je zeggen het is schande dat het mut. We hier het hier misschien oors mutten al jaar in het verliezen. Aan de andere kant is het zeggen, nou we deze situatie hebben, is het wel een heel mooi werk. We zijn in Nederland denk ik de eerste die het op deze manier aanvliegen. En dat betekent dus dat we dingen naar je dingen bedenken moeten en uitvoeren moeten tegen met ondernemer Heijmans uiteraard. Dus we werken geer daarin, we zoeken mijn waarop. Dus eigenlijk is het technisch gewoon heel mooi werk. Het is schande dat het moet uiteraard, maar het is wel mooi werk.